2 ezels, 4 skiep en 2 geiten. Die staan nou in een veldje middenin naar je wier. Maar als het on Jenny Boonstra Wiersma leidt, komen er rap meer bisten bij. Ze had in haar eigen achtertuin aardig wat bisten te rinnen. En ze wil die leefde graag met het dorp delen. We hebben hier al jaren skiep te rennen. En na de aankoop van dit ezeltje, verleden jaar, ik zoiets van, dit zou ik wel leuk zijn als meer mensen hiermee omknuffelen konden. Dat het gewoon een aardigheid is om beestjes te zien opgroeien, te boetsen hier in het land. En het dorp is op zich best wel wat rustig. Dus ik denk van, zeg dat is aanpassen zo. De bisjes krijgen gauw eens wat te eten van omwenners en van bijen uit de buurt. Jenny had goed contact met de bolje om beide kanten van het veld. Die jou ook gewoon van, hier is echt wel behoefte aan. Dus je helpen de mensen niet een blokje omwinnen. En dan even je steen blijven, even een stukje balen voor je. Om ze even naar hen te lokken. En ze zijn gewoon heel nieuwsgierig. Dat is echt een aardigheid om te zien. Om de bisten een veilig plakje aan te kennen is er een nice stek nodig. Maar dat kost het flink wat geld. Jenny had €6.000 nodig om de omheining te realiseren. Intussen had ze haast de helft van dat geld ophellen. Dit stek wat je stond is al meer dan 25 jaar oud. En ik merk ook van, er zijn soms mensen die klimmen er even hut doorheen. En op zich maakt dat wel, maar we hebben wat te maken met vee. Vooral de ezel, die kan wel eens een schopje delen. En ik wil absoluut niet dat er ongelukken gebeuren. Het Lietse vee is vanzelfs heel schattig, maar Jenny wil echt dat de bijen in de omjouwing wat leren. Ze had dus emus en alpaca's te staan. Ze hopen die echt naar het veld te krijgen, zodat bijen in de kunde komen kunnen met de exoten. Want de mensen weten niet eens wat emus bent, denk ik. En vooral bijen net. En het is geweldig. En ze leest ook hele grote blauwe aaien. Als het een beetje lukt en ze komen hier van winter te rennen, dan dat is gewoon een feest, denk ik. Jenny had het een soort voldwaning uit de bisjes. De leefde die ze erin steekt, krijgt ze echt dubbeld en dwars weer weerom. Het is gewoon heerlijk om jongens even op het bankje bij de alpaca's te zitten, even knuffelen, even lekker de boel laten en dan geniet ik echt. En dat wil ik elke keer proberen. En dat we er misschien aan wat bankjes omheen zetten kunnen, dat mensen ook echt even de rust nemen kunnen om er even naar te zien, even er lekker van te genieten. De bisjes smieten dus benammen een soort willen op. Jenny hoopt het daarom dat mensen haar helpen willen om het stek er te krijgen. Ik lever de beesten en het zou mooi zijn dat de mensen me helpen willen met het stek, want dat is best wel een grote uitgave. En dan maak je er maar wat leuks van.